Goedenavond, u kijkt naar Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag, zondag 21 november. Dit geluid hoor je natuurlijk liever niet in je huis, maar rookmelders kunnen wel levens redden. En daarom is het vanaf 1 juli verplicht om ze in ieder huis in Nederland te hebben. Voor woningcorporaties is dat een flinke klus. Ongeveer 11.000 rookmelders in 5.000 woningen. Ja, en afhankelijk van de situatie plaatsen we 1, 2 of 3 rookmelders in de woning. Ja. En hoeveel kost dat dan voor een rijtjeshuis als deze achter u? Dit rijtjeshuis kost bij benadering €300 per woning. Wie denkt dat de meeste mensen al rookmelders hebben hangen, komt bedrogen uit. En als ze wel ophangen, is het nog maar de vraag of ze goed werken. We hebben in het verleden al eens een actie gehad met rookmelders, met blokbatterijen. En dat is niet zo goed bevallen. De rookmelders worden nu vervangen voor rookmelders met batterijen die een levensduur hebben van 10 jaar. En misschien heeft ook niet iedereen ze zelf opgehangen. Nee, klopt. Ze zijn heel veel bewaard in de meterkast, niet opgehangen en ze liggen ergens te verstoffen. Lesco wil nog dit jaar al hun 5000 woningen van rookmelders hebben voorzien. Aan de Stekeldijk in Geersdijk heeft gisteravond een grote brand gewoed in een landbouwschuur. In de schuur waren uien opgeslagen. Blusgroepen uit de wijde omgeving werden opgeroepen om de brand te bestrijden. De brandweer probeerde onder meer om de gastank en de dieseltank te koelen om ze zo te kunnen behouden. Niemand raakte bij de brand gewond. Een bewoner van de Steense Dijk in Hulst is gisteren in huis overvallen. De man is daarbij mishandeld. 2 mannen belden aan en drongen vervolgens de woning binnen. De recherche doet onderzoek en gaat met het slachtoffer in gesprek. We hopen natuurlijk dat er vanmiddag een hele lange rij staat. Vanaf dit weekend kun je in Rilland goedkoop je auto laten wassen. Het is een actie van onder meer de Zeeuwse boeren, omdat ze wat terug willen doen na het modderige oogstseizoen. Het is natuurlijk best wel een beetje een modderige tijd geweest. En er lag gewoon veel modder op de weg. En waar de boeren natuurlijk ook niet aan kunnen doen, want die zijn gewoon aan het oogsten. En als je over de weg heen rijdt, ontstaat daar natuurlijk gewoon modder. En dat dit tankstation in Rilland meedoet, is niet zo gek. Wij hebben zelf thuis een landbouwbedrijf. Dus wij snappen ook dat mensen het misschien wel wat storend vinden dat er wat modder op de weg ligt. En daardoor werken wij mee aan deze actie. Ze zijn er in alle soorten en maten. Klein en nog kleiner. En op de bonsai-bomen tentoonstelling in Koewacht stonden ze allemaal. En dat trok liefhebbers. De kunst van zo iets te kweken. Van iets kleins, iets moois maken. Die bomen zijn toch ook honderden jaren oud, sommige. Dus er zit toch ook een filosofie achter. Ik ben er rustig van geworden. Ik had vroeger een losbandig leven, zou ik maar zeggen. En ik ben toen begonnen in woonhuis, een jaar 5, 6 geleden. En ik ben zo rustig als iets geworden. Maar het bleef vandaag niet bij kijken en achteroverleunen. Er moest ook gewerkt worden. Dus er moet heel veel weg, er blijft weinig over en daar vandaan ga je bouwen. Leden van de bonsai-vereniging kregen namelijk de kans om onder begeleiding hun Japanse lieveling verder te verbeteren. En dat onder het kritische toeziend oog van bezoekers. Die ene meneer, daar is precies zo, ze is aan het vechten met die boom. Ik denk dan altijd, arm boompje, die moet toch zo klein moeten worden als hij al groot gegroeid is. Ik heb daar zo'n beetje compassie mee met die boompjes. Zo, hallo. Welkom in het dorpshuis de Meiboom. Helemaal vernieuwd, veranderd, veel aan gedaan. Ja, want de grote zaal van het dorpshuis in Krabbendijken is grondig verbouwd. Ook in de foyer is alles nieuw, behalve de stamtafel. Want dat was een werkblad uit de keuken. En die wilden ze weggooien in de container. Ik zeg, nee, dat gaan we niet doen. Daar maken we een stamtafel van. Voor iedereen die de Meiboom is bezoekt de komende tijd. Dan kunnen we hier krantje lezen, spelletjes doen. Gewoon gezelligheid. Met de metamorfose hoopt de stichting die de Meiboom beheert ook schoon schip te maken met het verleden. In 2018 werden er onder het oude podium namelijk bijna 500 wietplanten gevonden. En dat kleeft nog steeds aan het dorpshuis. We maken nu een grote stap naar de Meiboom nieuwe stijl.
En dan zijn we overal vanaf. Dan gaan we gewoon de blik op de toekomst, want daar moet het vandaan komen. En nu gaan we werken aan de verenigingen, de clubs en ook de particuliere mensen en feesten en verjaardagen. Dat alles gewoon hier komt en dat ze zich thuis voelen. Sabine heeft er zin in. Het was tijd voor vernieuwing en die hebben we nu gekregen. Het is fantastisch om hier te werken. En voor de sport is hier nu Stefan Nijpjes. Top uit Arnhemuiden is de zaalcompetitie in het korfballen begonnen met een ruime overwinning op Detels uit Dordrecht. Top won met 23-15 en liet af en toe een mooi korfbal zien, zoals dit doelpunt. De ploeg uit Arnhemuiden zag ook Jurgen Jansen en Willemijn Bouwens uitvallen met blessures. En daar was de coach Edwin Kaposse niet blij mee. Een bizarre wedstrijd, echt waar. Ik heb mijn ogen uitgekeken wat er allemaal mocht. En ja, ik neem dat de arbitrage wel kwalijk. We lopen hier het veld af met 2-3 blessures en denk we echt serieuze blessures. De tegenstander ook blessures. Ja, ze laten het gebeuren en dan krijg je rugby. Straks zie je in Omroep Zeeland Sport een samenvatting van Top tegen Detels. Verder aandacht voor rugby op het hoogste niveau in ons land. In de ereklasse, daar speelde Oemoemenu uit Middelburg. Op het eigen sportpark De Sprong in Middelburg dus tegen de Dukes uit Den Bosch. En Oemoemenu had een hele zware middag. Verder aandacht voor het voetbalduel in de derde divisie tussen Terlede en Hoek. Hoek verloor op eigen veld met 0-1. En de keeper van Terlede, Mark de Vries, werd uit het veld gestuurd met een rode kaart na het maken van een discriminerende opmerking aan het adres van Jonathan Constantia van Hoek, die straks in Omroep Zeeland Sport zijn verhaal doet. Tot zo. Na de regen en bewolking in de vroege ochtend kwamen we achter het polaire front. En daardoor werd het kouder met geregeld zon, maar vaak ook wel stevige buien. Gelukkig voor de akkerbouw was het de laatste dagen relatief droog, zodat de meeste Zeeuwse klei inmiddels netjes is omgekeerd. Vanavond en vannacht zijn aan zee nog een paar laatste buien mogelijk, maar verder wordt het vrij helder en ook rustig, met minima tussen 4 en 7 graden. Blikvanger op de weerkaart is een hoge drukgebied boven Ierland en dat zorgt morgen voor een noordoostelijke tot oostelijke wind. En daarmee wordt het een frisse, maar vooral ook een zonnige dag en het blijft dus droog met maximumtemperaturen van 6 tot 8 graden. De dagen daarna verlopen overwegend bewolkt met rustig najaarsweer, met af en toe mist en op dinsdag is er kans op een beetje regen. De temperaturen blijven schommelen rond de 7 graden. En tot zover Zeeland nu voor deze zondag. Straks dus nog Omroep Zeeland Sport. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.